Maar die Kees, kennen wij daar het wat met doen? Maar die lieten, uit de oude doos. Oude doos? Ze zitten in mij. Ja, dat bedoel ik. In mijn holle. In mijn het. En dan moet ze maar mooi zitten blijven. Maar het is toch een oordom, Kees? We zijn eigenlijk al 14 jaar bij hem kwijt. Maar net alleen dat het net is, maar hij is er heel wezenlijk artistiek Fries. Dus eigenlijk net meer. We hebben al iets heel soort met hem geerwerken. En alles wat ik eigenlijk schreef, dan wist ik al van de tijd. Nou, dit is een tekst die moet naar Kees. Dus als ik nou een tekst hier te schrijven, dan dacht ik vaak, hij moet eigenlijk naar Kees, maar ja, geen Kees. Wat spittig Kees, ik heb die echo nou achter de horizon. De show must go on. Dus we zijn wel, Simmeke alleen en ik, we moeten er eigenlijk wel eens mee doen. Nou, en toen stien wij van de oerwaai in Hurlegriep, want we moesten naar Ljouwert. En we zitten in de auto te wachten en dan kwam de treintje voorbij rijden. En daar staat op Kees Bielstra. Nou, wij in voorwerp fleurig zijn. Ja, doe te jaren praten. Zijn we, we moeten gewoon, dan maken we er nou eens wat met dwaan, snap je wel? Is het ik om Kees weer eigenlijk een nieuwe toekomst, ja? Nou, het is wel vanzelf zo dat het heel belangrijk is, vind ik, als je het werk van mensen die het wat presteren, die het wat maken hebben, wat indruk maken hebben, wat bij je gevoel komt, om dat trouw aan te kennen als een soort, legacy is maar. Dus eigenlijk de trein Kees Bielstra riet terug, daarin. Dat is de bedoeling.